dacht eigenlijk dat je een stoffig figuur was. Stoffig? Ja. Zo iemand die alleen maar in de boeken zit. Ja, maar... ik zit toch ook veel in de boeken? Stom. Echt niet. Echt wel. Vrouwen zouden dat juist leuk moeten vinden. Sorry hoor, maar ik volg je even niet. Vrouwen kunnen gewoon het intellect van de man niet echt volgen. Mannen zijn arrogant en die willen maar één ding. Nou, vrouwen zijn zwak en ze geven er nog aan toe ook. Ik ben niet zwak. Ik ben sterk. Wat bedoelde je eigenlijk met dat vrouwen een stoffig figuur leuk vinden? Laat maar doen, ja. Het sloeg dus eigenlijk nergens op. Je moet eens een keer nadenken voordat je wat zegt. Beetje zoals met je openingszin bedoel je. Oh, even. Daar had ik hartstikke goed over nagedacht, hoor. Laat ik maar to the point komen. Ik zag het eerst helemaal niet zitten, zo'n datingsite. Een vriendin van mij heeft me opgegeven, dus... Dus eigenlijk zou je vriendin in moeten zitten. Nee, die heeft al een vriend, dus dat kan niet. En nu wil jij er dus ook heen. Nee. Nee, ja, in ieder geval geen twee. Ja, daar moet ik ook echt niet aan denken van 2 vriendinnen. 2 keer zoveel chocola inkopen, 2 keer zoveel shoppen. Nou, de jongen die daaraan begint is echt kansloos. Ja, precies, dat vind ik dus ook. En weet je hoeveel mannen er zijn die dat doen? 2 vriendinnen tevreden houden, bedoel ik. Ja, ik weet ook niet precies hoeveel, maar echt heel veel. Heeft u al een keuze kunnen maken? Nou, eigenlijk nog niet. Even kijken. Ik denk dat ik ga voor de advocaatmelk. Toch. Dat bestaat helemaal niet. Dit is dat. Totaal geen combinatie. Nou, ik denk het wel. Advocaat is voor oude oma's en melk is voor baby's. Ik doe warme chocolademelk met slagroom en een bolus. Nou, smakelijk. Nou, dat dus. Goed aan. Het is wel iets lekkers. Een warme chocolademelk met slagroom en een bonus. En een vriend. Ja. Of jij bij dat laatste wordt, dat weet ik nog niet. Had je je gezicht moeten zien. Maar geef toe dat je me wel lekker vindt. Nou, ik weet niet of ik stoffig zo lekker vind. Een lekker veetje ben je trouwens op een andere manier. Archeoloogje dat de hele dag met zijn vingers in de aarde loopt te vroeten. Op zoek naar schatkistjes. Liegenaar. Ik ben geen piraat. Op zoek naar schatkistjes. Ik ben ook geen liegenaar. Dat woord bestaat niet eens. Jawel. Want je bent een archeoloog. Een oude liegenaar. Oud? Ik ben 3 jaar ouder dan jij. Moet ik nou ook nog uit gaan leggen dat archeo oud betekent? Nee. Dus waarom doe je dat dan? Doe ik dat? Dit is mijn bed. Ik slaap ook graag. Heb je een lekker bed dan? Wat is dat nou weer voor vraag? Ja, gewoon als slaap je hobby is, dan is een lekker bed toch wel een voorwaarde lijkt me.
kan het ook meteen vragen, hoor. Wat? Oh, Indiana Jones, die zo intellectueel is aangelegd, die begrijpt het even niet? Stel jij even verschut. Maar ik zal je één ding zeggen. Ik ga toch niet mee. Indiana Jones kon anders iedereen krijgen. Waarom ga je dan op een dating site? Als ik er eerder aan had gedacht, dan... Ja, wat dan? Je zei dat je iedereen kon krijgen. Ja, ik niet. Indiana Jones. Het is zo'n zweepje. Ja, die heb ik niet. Gebruik nog. Ja, het is niet zo dat ik hopeloos ben of zo, maar wel op zoek. Op zoek naar een lief meisje dat mooie openingszinnen heeft die eigenlijk helemaal nergens op slaan. Die houdt van chocolademelk met slagroom en een bolus. Die een lekker bed heeft. Die adviezen opvolgt van haar beste vriendin. Maar die zich niet zomaar weggeeft aan de eerste de beste Indiana Jones op haar eerste date. Oké, het bed is ook van jou. Ik hou van je. Ik ook van jou. Waarom ga je... Waarom ga je dan naar een dating site? Ik was de tel kwijt met kussen. Camera? Scène 2, shot 3B, take 1. Het moet sensueel op dat bed. Ja, en... Oké. Doe geluid. Blijf er Als ik er eerder had. En daarom stem ik SP. Toch? Gaan we bed halen. Briljant. Kussen tegen